Het zeeveld van voetbalvereniging VV Collum wordt vervangen door een kunstgasveld. Ze zijn in juni ergens begonnen met de aanleg. Dat betekent oude grond afvoeren. Een deel ligt op de ijsbaan hiernaast, een deel is weggevoerd. Daarna is er de boel geëgaliseerd, zand aangebracht. Er is de donkere kleur zand die er nu op ligt. Dat is de sporttechnische laag. Nou, en daarbovenop komt straks een foam, dus een kunststoflaag. En op die kunststoflaag daar komt de grasmat met instrooi. Het nieuwe kunstgasveld is een lang koesterde wens van de club. Nou, dat is eigenlijk al een hele oude wens en die gaat vooral over kwaliteit van velden, van sportvelden. De gemeente heeft ooit eens een keer een onderzoek gedaan naar de kwaliteit van de sportvelden in de gemeente. En daarbij is vastgesteld dat het veld waar we nou kunstgras aanleggen en het tweede veld van ons, dat toen tot de twee slechtste velden van de gemeente behoorden. Daar is over gediscussieerd, er is over gesproken, overlegd en er is besloten om het tweede veld naast het hoofdveld op te knappen. Dit is het veld waar het kunstgras komt, daar is bijna geen onderhoud daarna aangepleegd. En in de loop van 2012, 13 of zo is er toch bij ons behoefte ontstaan om dat veld te gaan verbeteren. En nu is het dus zover, maar de onlis ging net helemaal zoals het gaan moest. We hebben enige vertraging gehad omdat er een probleem was over de sporttechnische laag die aangebracht was. Daar kon niet van vastgesteld worden wat precies de kwaliteit was die daarbij hoorde. Vervolgens hebben de gemeente en de aannemer heel attent besloten om niet al te veel vertraging te laten optreden. En hebben gezegd we halen het eraf en leggen een nieuw erin. Dat is dus deze week gebeurd. Volgende week de grasmat en als het alles mee zit. En het weer, met name het weer, dan gaan we op 5 september het veld in gebruik nemen. Ek Friese Boys, WTOC en de Lauwers kunnen in de toekomst een beroep doen op het veld. Zoals Fastlijn in een overeenkomst. We hebben het overlegd met de 3 verenigingen in de oude gemeente Kolmeland. Van jongens, hoe zien jullie dat? Wij hebben een voorstel, maar wat vinden jullie ervan? Nou, dat heeft uiteindelijk geleid tot een overeenkomst. Waarbij wij de andere verenigingen in de tijden dat de velden afgekeurd worden, zeg maar de winterperiode, de gelegenheid bieden om met name hun eerste elftal hier te laten trainen, dan wel wedstrijden te spelen tegen andere verenigingen. Ze hebben daarbij een vorm van prioriteit gekregen. Hun eerste elftal staat in de volgorde achter ons eerste elftal en vervolgens staan onze lagere elftallen in de rij als we het veld moeten verdelen.